We hebben zeker een aantal mooie feiten. Dat is dat we hier 8800 heipalen de grond in moeten brengen. Dat er zeker 4500 damwandplanken gaan komen. Dat we met een paar honderd man zowel hier buiten, maar zeker ook binnen aan het werk zijn om te zorgen dat het werk voor elkaar komt. Er staan vele kranen op dit moment tegelijkertijd te draaien. En we moeten straks 15 bouwplaatsen tegelijk in de lucht houden. En dat vinden we toch een hele uitdaging om hier neer te zetten. Maar dat net alleen. Er staat een soort tijdsdruk op het werk. En makkelijk werkje is het net, zo midden in de stad. We bouwen op een postzegel, noemen wij dat. Dus waar wij de last hebben, is dat wij op heel veel plekken moeten wij materiaal en materieel krijgen. Dus die damwandplanken waar we het over hadden en die heipalen moeten er allemaal wel komen. Al het grond moet wel weg. En vooral het hele logistieke plaatje is waar wij veel mee te maken hebben. Nou, het is bijvoorbeeld al één punt geweest. Als ik het aan mag wijzen op de kaart. Hier bijvoorbeeld. Hier wordt een bypass gemaakt. Nou, dat gebeurt allemaal heel erg dicht bij de woningen van de mensen. Die zou zeggen van dat roept vraag op. Dat doet het ook wel. Maar je ziet toch dat de mensen dat goed accepteren. De oerlijst van de hazen zit er wel, maar de roeklaaien, dat doen ze kwalijk. Je ziet juist dat Hallingers het ontzettend interessant vinden, want het is natuurlijk een heel groot project. En je ziet de mensen echt met verbazing, met grote ogen kijken van wat er allemaal gebeurt in de stad. Maar natuurlijk, er zijn ook wel opmerkingen over bepaalde verkeerssituaties, maar in het algemeen valt dat heel erg mee. In 2000 moet het werk leren wijzen, alles erin tot nota goed op schema. Tot nu toe loopt het eigenlijk goed. We zijn buiten volop bezig. Als we om ons heen kijken zien we eigenlijk overal dat de werkzaamheden plaatsvinden. En wij zijn tevreden en komen de reguliere bouwzaken tegen. Want bouwen blijft dat je zaken tegenkomt. Maar het loopt eigenlijk heel goed.